Ja, Oudijs ben ik natuurlijk er ook bij Autodiek. En jongens weer daar het restaurant ook nog bij, hè, die Angelo. En ja, als het iets nog van een normaal gezins- en leven haar worst en een sociaal leven, dan is dat heel moeilijk om 12 bedrijven voluit te draaien. Dus dat is dus de keuze geweest om te stappen met die Angelo. Hij zei zijn heel hier onder eigenaars Adriaan en Janieke Dijkstra en meer dan 27 jaar in totaal komt er een eind aan Pizzeria de Angelo in Dokkum. Per 1 maart zal chef-kok Michael Roest tegemoet met gastheer Salvatore Apuzzo de pizzeria oernemen en omdoopje ta de Waard van Napels. Ik ga er een heel produceren. In. Ja, zeker. Een paar maatjes thuis geweest. Lekker uitrust, vakantie geweest. Nee, ideeën. En dit voelt zich voor en ja, wij hebben het ongrepen. Eerst zal de maand verbouwd worden en daarna zal het restaurant Hadwaren in april iepenje. Apuzzo komt zelfs uit Napels en had Roest mij op jouw naam naar het Italiaanse gebied. Onze droom was een beetje al te combineren, deze twee keuken. De Italiaans, de Nederlands-Friese keuken. En iets nieuws van maken. Een nieuw concept, iets dat bestaat niet. Een soort fusion restaurant. We gaan de Italiaanse keuken voeren, maar wel met Friese producten ook. Dus een Italiaans-Friese combinatie midden in dak. Ja, dat klopt, ja. En nou, ik ben zelf, ik ben geboren in Haarlem, maar opgegroeid in Friesland. En mijn kampioen Salvatore, wat jarenlang mijn maître, mijn gastheer was had. Daar ben ik eigenlijk door Salvatore een beetje besmet met het Italiaanse virus. In mijn vorige restaurants hebben we dat een beetje wel implanteerd in de geruchten. Ja, nou, maar de echte uitvoering worden. Roest is intussen druk dwaande met het Napolitaanse deeg en orengejochten. Dat is namelijk zeer specifiek om te meidjen. En voor ondernemer Dijkstra en zijn vrouw is het mooie opvolging. Hartstikke best. Hè? Michael is een hele goede kok en hij gaat het samen met Salvatore doen. Dus ja, goede combinatie. Het wordt wel wat moois van maken. Het wordt wel heel anders dan wat het nou wie, hè? Maar ja, dat komt wel goed.